De tweede brief van Petrus. Hoofdstuk 1. Van Simeon Petrus, tjenstfeind en apostel van Jezus Christus, on Herren, die troch de rechtvaardigheid van uw God en Verlosser Jezus Christus het voorjocht hebben hetzelfde te leven als wie. Dat genade en vrede jemme al onrijker joen worden mij, troch dat jemme God en uw Heer Jezus Christus kennen. Want alles dat wie verlet van hebben om from te libben, had zijn goddelijke macht us joen, met wie hem kennen mij, die us roepen had troch zijn glorie en wondermacht. Daartroch binnen de rijke kostelijke beloften aan us weermaken. Zadwaande binnen jemme ontkomen aan het verkeer dat er in de wereld is, troch de zelfzucht, en zo hebben jemme deel krijgen aan Gods eigen wezen. Daarom krijgt moeten jemme alle mogelijke waardwaan om troch leeuwen deugd te winnen, troch deugd inzog, troch inzog zelfsbeheersking, troch zelfsbeheersking trogzettingsvermogen, troch trogzettingsvermogen frommens, troch frommens brorresen, troch brorresen leefde. Als jemme dat alle jaren hebben en heel tijd oervloediger, zul dat jemme wel vertutend waan om us Heer Jezus Christus kennen te leren. Maar een die dat net had, die is blind. Zo kwartzichtig is er. Die is het vergeten dat er van zijn jedere zonden zuivere is. Doch daarom namens te meer waar, broren, om weer te meidsen dat jemme roppen en uitkart binnen. Want als jemme dat dogge, zullen jemme nooit net komen te vallen. Want zadwaande zul de door wierd voor jemme iepen gaan naar het eeuwig koninkrijk van uw Heer en Verlosser, Jezus Christus. Daarom ben ik van doel jemme die dingen heel tijd weer in zin te brengen, ek al witte jemme ze, en ek al staan jemme sterk in de wierheid die jem bekend is. Want ik zocht het als mijn plicht, om zolang ik in het tinte van dit lichaam wenje, jemme te moanjen, om jemme daar mij wekker te houden. Ik weet dat ik die tinte mij gauw eens verlitten zul, want dat had uw Heer Jezus Christus mij betjut. Maar ik zul ervoor zorgen dat jemme ek, als ik hier net meer ben, alle keren weer aan die dingen denken kennen. Want doet wie jemme het komen mijn macht van uw Heer Jezus Christus bekend maken, binnen wie net op vernimstig optochte fabeltjes te zeil gaan. Wie spreken als meisken die mijn eigen ergens in heerlijkheid schoon hebben. Want hij had eer en heerlijkheid van God de heid ontvangen, maar dat dit boodschap uit de hemelse heerlijkheid te hem klonk. Dit is mijn zoon, die mijn leef is, en dat ik zo wies mij ben. En dat boodschap dat uit de hemel klonk, hebben we zelfs jet, doet wie mij hem op de heilige berg wienen. Wie hebben daartroch nog meer vertrouwen in het woord van de profeten krijgen. Jemme dogge der goed aan dat acht te slaan, want het is een lampe die het licht jouwt op een juster plak, aan te dagen oer de lucht giet en de maansterren opgiet in jemme hart. Maar dit moet jemme vooral goed weten dat geen enkel profetenwoord uit de schrift naar eigen inzog uitlijn worden mij. Want daar is nog nooit een profetenwoord sprutsen, alleen omdat een meisje dat zelfs woe. Nee, droom troch de Heilige Geest hebben meisken uit namen van God sprutsen. Hoofdstuk 2. Maar daar hebben ek valske profeten onder het volk west. Likos daar onder jemme ek valske leraars komen zullen, die ter gevaarlijke ketterijen insloegje, die de Heer die haar vrijkocht had, afvallen en troch eigen schuld hommels omkomen. Mannig een zul haar nijvolgen in haar loszinnig dwaan, en de wij van de wierheid zul troch haar taadwaan op een kweename komen te lezen. In haar begeerigens zullen ze beziekje jemme mij mooi optochte verhalen oer te heljen, maar het vonnis oer haren is al lang in bewerking en haar ondergang blijft net lang meer uit. God had de engels die zondige hienen net sparren, maar haren in het justere holen van de hel opsletten, dat ze vasthouden worden om oordelen te worden.
Ek de oude wraad had er net sparren, maar alleen een Noach als boodschipper van de gerechtigheid mijn zijn oren bewaren, doet er de grote wettervloed oer de wraad van God lezen komen liet. Ek de steden Sodom en Gomorra had er in een jeskelijn en veroordelen om onder te gaan, en Zadwande had er een voorbeeld steld voor haren die in lettertijd God lees handelen zonen. Maar de rechtvaardige Lot had te redden, die het slim last hier van de loszinnige levenswijze van die schmunten, want het griesde die rechtvaardige man aan, dat er alle dagen weer aan haar wandieren aanschijn en aanjaren moest, doet er in haar vermidden wennen. Zo weet God nou ek de fromme meisken uit de bezieking te redden, en die het verkeerd binnen te straffen en vast te houden voor de dag van het oordeel. Vooral harren die in smorige begeerte haar lusten najagen en het gezag van de Heer verachtje. Driest en eigenwijs als ze binnen, schreeuwen ze er net voor te bek de hemelske machten te lasteren. Wils de engels, die het harren oermaansk binnen in kracht en macht, geen oordeel vanwege lasteringen tjen harren bij de Heer uitspreken. Zokken binnen als redelijze bisten, neffens haar aard ornjere omvangen en deermaken te worden. Wat ze belasteren, giet boven haar verstaan, en ze zullen, krijgt als bisten, omkomen. Ze zullen haar trekken thuis krijgen voor haar ongerechtigheid, want ze hebben nocht aan braspartijen op luchtskindij. Het ben een schandelijke lieu, zonder eergevoel, die haar lusten botjouwen en haar bij hem aan de tafel vol eten. Haar eigen zogen altijd uit naar goren en hebben nooit haar bekomst van zondigen. Ze verleerde de lieu die het wifstenen. Haar hart is trogleerd in begeerigheid, dat vervlokt de sky. Ze binnen van de rechte wij aangaan en het paard bjuster rekken. Ze hebben het spoor volgen van Biliam, de zoon van Beor, die het onrecht die, omdat er voel op een belening weer. Maar die waard om zijn misslag dan ek te plak zet. Want een stomme ezel spreekt mij een menselijk loed en keerde zo de dwaze plannen van de profeet op. Het binnen uitdroege zaden, diezen die troch de storm voortjagen worden. De helske tjusternis stiert harren te wachten. Want troch haar holge zwets verleerde ze mij haar zinnelijke begeerte en mij haar loszinnig dwaan, die lieu die het nog maar zuiver krijgt dwaande binnen haar dwaalwegen te verlitten. Ze beloven haar een vrijheid, maar zelfs binnen het slaven van het vergeer. Want men is slaaf van het een of het oor, als dat je de baas worden is. Ze maaien aan de besmetting van de wraad ontvlecht te wijzen, totdat ze de Heer en Verlosser Jezus Christus kennen leerd hebben, zo rijdt je er dochs weer in betiest en verliezen de strijd, dat zadwaande binnen ze daar op het laatst slimmer aanta als eerst. Het hier beter west dat ze de wij van de gerechtigheid net kennen leert hienen, als dat ze die al kennen leert hebben en haar nijtiert weer aankeren van het heilig gebod dat haar een terugdien is. Het is haar een vergien, zat het spreekwoord naar wierheid zijt. Een hoen komt weerom bij wat er zelfs uitkwaren had, en, al had een barig hem wasken, nijtiert rollet er hem dochs weer in het dritse om. Hartstikke 3. Vrienden, dit is nu al de tweede brief die ik je schreeuw. In die brieven manje ik je om daarmee het zuivere inzag wekker te houden. Denk om een woorden die de heilige profeten jettijd sprutsen hebben, en het gebod van uw Heer en Verlosser dat de apostels je terugdien hebben. Dit vooral moeten je weten dat er in de laatste dagen spotters met hunnende woorden komen zullen, die naar haar eigen begeerten libje, en zeggen, hoe zit dat nou met de belofte dat die komen zou? Zo'n te verraden reist binnen, blijft alles maar bij aarde, liek als het van het begin van de schepping aan west had. Als ze daarop uit willen, vergeten ze ommers dat er in de aarde tijden ekkel een hemel weer en een aarde, uit wetter en trog wetter vormen trog het wet van God, en dat die wraad van doe trog dezelfde oorzaken vergien is, maar er onder wetter zet wordt.
De hemel en aarde van nou binnen toch hetzelfde wordt bewaren om verbrand te worden de dijs van het oordeel en van de ondergang van de goddelozen. Maar één ding moet je me net vergeten, vrienden, dat één dag bij de Heer is als 1000 jaar en 1000 jaar als één dag. De Heer scoot het nijkomen van zijn belofte net op een lange baan, liekes gewoon denken. Nee, hij had geduld met jimme, omdat er net wil dat er gewoon verlen gaan, maar dat alle jaren ta één keer komen. De dag van de Heer zal komen als een dief, dan zal de hemel al bolderende vergaan. De elementen zullen verbranden en uitenwaar vallen, en de aarde en wat op de aarde ta staan bracht is, zal hij wel vinden. Als dat alle jaren zo uitenwaar valt, hoe heilig en from moet jimme leven dan net wezen, omdat jimme de komst van de dag van de Heer met ongeduld verwacht je. De dag dat de hemel verbranden en uitenwaar vallen zal en de elementen in het vuur te ranen zullen. Een nieuwe hemel en een nieuwe aarde verwacht je wie, neffens zijn belofte, en daar zal gerechtigheid haar thuis in ha. Zadwaande vrienden, omdat je dat verwacht je, moeten je alle waard waan om als meisken zonder lek of brek in vrede voor hem te verschijnen. Zocht het geduld van us Heer als een kaas te behaat, zodat ik us beminde broer Paulus je als kroon had, neffens de wijsheid die hem joen is. Liek als in alle brieven dat er het oorzoks had. Daar staan wel dingen in die min te begrijpen binnen. Dat verdraaien de onbeleerde en wiffelje, zat ze dat ek doggen met de oren schriften, maar het wordt haar eigen ondergang. Noot je me dat dan van tevoren witte, vrienden, wees op jem epenst, dat je me jem net meeslepen litte troch de dwaling van die smjunten en je me eigen hart vast net kwijtrijtje. Win aan in de genade en de kennis van us Heer en Verlosser Jezus Christus. Hem komt de ere ta, nou en in alle eeuwigheid.